De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. In die tijd stond Johannes daar met 2 van zijn leerlingen. Hij richtte het oog op Jezus die voorbij ging en sprak: zie het lam Gods. De 2 leerlingen hoorden hem dat zeggen en gingen Jezus achterna. Jezus keerde zich om en toen hij zag dat ze hem wilden volgen, vroeg hij hun: wat verlangt gij? Zij zeiden tot hem: Rabbi, vertaald betekent dit meester, waar houdt gij u op? Hij zei hun: gaat mee om het te zien. Daarop gingen zij mee en zagen waar hij zich ophield. Die dag bleven zij bij hem. Het was ongeveer het 10e uur. Andreas, de broer van Simon Petrus, was een van die 2 die het gezegde van Johannes hadden gehoord en Jezus achterna waren gegaan. De eerste die hij ontmoette was zijn broer Simon. En tot hem zei hij: we hebben de Messias, dat betekent de gezalfde, gevonden. En hij bracht hem bij Jezus. Jezus zag hem en zei: gij zijt Simon, de zoon van Johannes. Gij zult Kefas genoemd worden. Dat betekent rots. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste gelovigen, vandaag is het 14 januari. Dat betekent dat de kersttijd al voorbij is. Afgelopen week vierden wij het Driekoningenfeest en daarna de doop van de Heer. En dan nu de 2e zondag door het jaar, een zogenaamde gewone tijd. Maar je kunt je afvragen of die tijd wel zo gewoon is. Want in het evangelie wordt een heel belangrijke vraag door Jezus gesteld aan de mensen die hem volgen. Wat verlangt gij? Misschien zijn we ons helemaal niet zo van bewust wat eigenlijk ons diepste verlangen in ons leven is. Meestal leven we ons leven met verplichtingen die er zijn, of misschien ook wel de gewoonte en dus zelfs de sleur. En hier en daar zal ook dat diepere verlangen leven. Wat willen wij? Een verborgen heimwee in iedere mens. En als je over nadenkt, zal menigeen ook onrustig zijn. Want dat wat heel diep in je leeft, is vaak niet te bereiken, of zelfs niet onder woorden te brengen. Bisschop Augustinus verwoordt het als volgt: onrustig is ons hart, totdat het rust vindt bij u, o Heer. Wat maakt me onrustig? En anderzijds, wat zoek ik ten diepste in mijn leven? Zoek ik mijzelf? Of zoek ik een ander? Of zoek ik Christus? Uiteindelijk draait het natuurlijk om dat laatste, om Christus zelf. We horen het verhaal van 2 mensen, Andreas en Johannes, die Jezus achterna gaan. En zij zijn de eerste getuigen. En als er iets gevraagd wordt van hoe was het daar, of wat doet Jezus, dan zeggen ze: kom en zie. Je wordt eigenlijk uitgenodigd om deelgenoot te worden, om te horen, te zien wie Jezus is. Hem achterna te gaan. En als ze Jezus dan gevolgd hebben, dan zien ze wat Jezus doet. Hij bidt. Hij bidt dag en nacht. Het is een man die leeft vanuit het gebed en sterkt zich daar ook mee, krijgt daar vertrouwen door. En dat geeft hem ook de kracht, dat lezen we in het evangelie, om uit te gaan naar de zieken, om mensen te genezen, om hun handen op te leggen, om een nieuwe kracht te schenken. Zij bleven bij hem, lezen we in het evangelie. Bij hem blijven is een voltooiing van het zoeken. Als je zoekt en je hebt gevonden, dan wil je dat bij je houden, dan wil je daarbij blijven. Zoeken is een voltooiing. Dat staat bij op het 10e uur. Het 10e uur heeft ook een symbolische betekenis. 10 is het getal van de voltooiing. Blijven is de voltooiing van het zoeken.
Als je Jezus gevonden hebt, dan ben je als het ware binnen. Dan kun je blijven. In de eerste lezing van vandaag is het verhaal over Samuel, die tot 3 keer toe wordt geroepen en die steeds eindigt met het verhaal, ja, hier ben ik. Uiteindelijk zijn we alle mensen die geroepen zijn om te zeggen, hier ben ik. Kardinaal Newman heeft daar een heel mooi gebed over geschreven en dat past precies ook bij dit woordje. Tot een welbepaalde dienst hebt ge mij, God, geschapen. Een taak mij toevertrouwd, die gij een ander niet kunt geven. Mijn zending. En wellicht zal ik die zending hier op aarde nooit heel duidelijk zien. Maar na dit leven legt gij alles uit. Ik ben een schakel in de ketting, Heer, die alle mensen met elkaar verbindt. Gij hebt mij niet voor niets gemaakt. Waar gij mij zendt, zal ik het goede doen. Vrede stichten en waarheid verspreiden. Al besef ik het zelf maar half, als ik uw gebod maar onderhoud. Daarom, mijn God, ik vertrouw op u. Wat ik ook word, waar ik ook ben, wat mij mag overkomen, niets kan mij scheiden van u. En gij, die vader zijt en vriend, weet goed waarheen ge met mij wilt. Ik ben een schakel in uw ketting, Heer. Al wat gij doet, heeft zin. Broeders en zusters, we zijn geroepen als we ons verbonden weten met de Heer. En Hij zal ons de juiste weg wijzen. De hele tijd, het hele jaar door. Amen.